Hoeveel teamsdelen nemen hier aan deel, Piet? Over alle sportparken 480. En hoeveel sportparken hebben we? 16. Dus iemand die kan rekenen, die weet hoeveel teams er op een sportpark zijn. Gemiddeld natuurlijk, ja. Ze komen overal vandaan, heb ik begrepen. 16 nationaliteiten, goed heb, waaronder de versen die wegkomen. Dat zijn Libanon, Colombia, Rusland, Amerika. En dan Duitsland, Engeland, Denemarken, Noorwegen, Wales, België. Dus dat zijn van mooie landen. Van overal over de wereld dus, ja. Dat is een hele organisatie. Wanneer beginnen jullie daarmee eens een beetje mee? Ja, de officiële organisatie zit bij Tini van Gemersport. Ja. Dat is een groep, ja, Tini woont dan in Gemert, of in Wanrooi. En met een achttal vrijwilligers organiseren ze dit toernooi. En wij verhuren ons sportpark aan Tini van Gemersport. Ja, ja, ja. En wij zijn dus zelf een paar maanden van tevoren bezig met de organisatie om alles qua bezetting rond te krijgen. Alle spullen op tijd in huis te hebben. En dat is voor ons eigenlijk de belangrijkste taak. De teams worden door Tini van Gemert geleverd. En de team, en hij zorgt dan ook voor het onderdak voor die teams? Ja, die slapen dus zeg maar in heel Limburg, van Valkenburg tot net over de grens in de Jeugdherbergen tot eigenlijk in heel Limburg zitten de teams. Ja. Dus dat is, dan zien ze nog iets anders dan alleen een voetbalveld. De leeftijden, waar zitten die zo'n beetje tussen? De oudste zijn zeg maar 19 en de jongste is... En die hebben vanmorgen gespeeld in Kuitje, we zijn 5 en 6. Dat zijn dus echt jonkies dan. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Hoeveel teams zijn hier op de Heikul momenteel eens een beetje bezig? We hebben voor de middag 24 teams gehad en na de middag 24 teams.